Ik ben trots op Suriname. Ik ben trots om een Surinamer te zijn. En dat zeg ik niet zomaar omdat je het moet zeggen. Maar ik doe het gewoon omdat ik gewoon weet dat ik alles hier kan doen. Ik kan me vrij bewegen. Ik kan ondernemen. Ik kan leven, met andere woorden. Alles dat ik nodig heb, zo'n beetje, kan ik in Suriname vinden. Cultuur, zeg maar de maatschappij, die werkt ook lekker mee wanneer je bepaalde dingen moet doen. Dus ik heb reden genoeg om trots te zijn op Suriname. Kijk, ik heb de gelegenheid gehad om te reizen. En ik ben bijvoorbeeld naar andere landen gegaan. Ik heb zelf gestudeerd in andere landen. En als ik een vergelijking moet maken met wat ik daar heb meegemaakt en wat ik meemaak in Suriname, dan zeg je van, hé, hoe moest het op Suriname? Hier heb je zoveel mogelijkheden. En natuurlijk zeg je van, ja, je bent in een andere wereld. Ik heb Europa, Tamoro, Bigi, om je mogelijkheden. Maar aan vrijheid, zou op in Suriname, heb je nergens, hè. Dat we met elkaar leven, de culturen, de verschillende culturen, de bevolkingsgroepen. Weet je, je hebt het niet overal. Maar hier in Suriname heb je dat. Ik heb niet lang terug ben ik naar het binnenland gegaan. Vanaf Atjoni tot het laatste dorp, dat is Langu, ben ik geweest. En ik heb gezien hoe mensen werken, hoe mensen bezig zijn om Suriname op te bouwen. Op allerlei manieren. Dus in Suriname kan je zoveel manieren bedenken en vinden ook om dus dan jezelf te ontplooien. En daarom hoor ik heel veel van Suriname. Suriname kan zoveel bieden. Als we zeggen dat we van Suriname houden, dan moeten we werken voor Suriname. En kijk, het is niet moeilijk. Wij maken het moeilijk. Je kan van alles doen. Ik zei het, alleen in Suriname kan je zoveel doen. Je kan van alles doen. Ik kan praten. Maar los daarvan, ik kan ondernemen. Ching ching, alles maar zijn liever om een bijdrage ching ching naar ontwikkeling van Kondrinavis. En er is in de Bijbel een tekst, laat me dat aanhalen. De man dat je te doen, die doen en lekker doen, gigado. En ik denk dat als we ook naar Suriname kijken, als we gaan ondernemen, als we zaken gaan doen, als we gaan praten, als we gaan lopen, als we gaan springen, zingen, noem maar op. Laten we het doen alsof we het voor Suriname doen. Toch? En daar begint de liefde voor je kondre. Weet je, doe het alsof je voor Suriname, je bent bezig iets voor Suriname te doen. Dus dan ga je zien dat je gaat je beter inzetten. Met liefde bezig zijn, want dat is echt belangrijk. Je gaat met liefde bezig zijn en je gaat zien dat je ook hele mooie resultaten zal boeken. Dus ik zou zeggen, Theo doe als atide. If je kiest of doe als wat dan ook, doe het alsof je het voor Suriname doet. Niet eigenlijk voor jezelf, maar voor Suriname. Dan ga je zien dat we meer en meer zullen bijdragen aan de ontwikkeling van Suriname. En geloof me, we zullen eruit moeten komen, de economische crisis. Dus, if alles maar bondru kon wang, luku kon wang si, alles maar doen als ik niet het doen in Suriname, omdat niet op Suriname, dan komen we eruit.